tijd tot tijd krijgt een BV de kans om enkele diepgaande vragen te stellen aan zichzelf. Vandaag gaat Dana Winner tijd tot tijd met Dana Winner. Stra. Eelstra. Dag Dana. Hey. Hey. Dag Dana. Dag Dana. Hier zijn de vragen. Dankjewel. Alsjeblieft. Lieve Dana, wie zie jij als je grote voorbeeld? Goh, Dana. Oh, dat is echt een moeilijke vraag. Er zijn zoveel mensen die ik bewonder, hè, en die mij inspireren. Wiltura bijvoorbeeld, hè, met zijn prachtige teksten. Of Céline Dion voor haar wondermooie stem. En ja, Reggie natuurlijk voor zijn kapsel. Zijn er ook minder leuke kanten aan je broek? Ja, zeker wel, hoor. Onderbroeken die je aan je kop geslingerd krijgt. Ja, de stank van sigaretten, bier, urine. Maar ik moet zeggen, het is wel echt veel verbeterd sinds ik mijn kleedkamer niet meer deel met de Romeo's. Je hebt vroeger nog in een frituur gewerkt. Mis je dat soms niet? Gewoon nee, niet echt. Want weet je, de Vlaamse showbizwereld lijkt echt heel fel op een frituur. Vettig. Goedkoop. Ja, en je krijgt ook dikwijls te maken met puntzakken. Word je vaak aangesproken over dat prachtige en uitzonderlijke accent van jou? Welk accent? Er zijn eigenlijk heel weinig mensen die horen dat ik echt van Limburg kom. Ja. Het enige waaraan je het soms merkt is als ik een e-mail fax. Dat duurt soms wat langer voor die aankomt. Kom op, Dana, je kan het. Ja, ik kan het, ja. Lieve Dana, je werkt vaak samen met andere Vlaamse artiesten. Mm. Maar wie zijn eigenlijk jouw favoriete collega's? Ik werk met zoveel mensen graag samen. Maar iemand met wie ik echt heel graag samenwerk is Christophe. Want wij delen dezelfde tandpasta. We hebben nog een laatste vraag voor jou. Lieve Dana, je hebt al zoveel mooie nummers gemaakt. Maar welk is eigenlijk jouw favoriete liedje? Mijn favoriete liedje blijft toch echt wel De Oude Man en de Zee. Oh, dat blijf ik echt zo mooi vinden. De Oude Man en de Zee. Zing maar mee, Dana. Daar waar de tijd zo traag in eeuwigheid verglijdt, stond een eiland met de golven mee. De Oude Man en de Zee. Dank. Hartelijk dank voor dit heel fijne gesprek. Heel fijn, dank je wel.